Silentium. Een monnik spreekt wel opgevoed, tot eer van God de Heer, nimmer meer dan moet. Een monnik geeft zijn tijd voor God in het schavot, van God zonder meid. Een monnik houdt zich stil en weet wat hij deed en vergeet zijn wil. Een monnik, want zo is het, is blij met een God als gij, dus hij blijft theïst. Een monnik diep in mij, doch wat als ik dat al had. Mijn schat kwam naderbij. Suicide love. Ik loop al jarenlang te denken aan de dood. Er is een nacht die ik alleen maar ken. Zelfmoordtoren in de zee van mijn verdriet. Geen schip vaart aan, niets werkt er meer. In roestvergane spookstad. Duikelt onder water, in de teisterende storm en uit wraak. Vriendhoudendheid, aardse vrienden, sprekende van God en hoop, die troosten kunnen in zoveel moeite en verdriet. Op mijn doodsbed zou ik willen zeggen, door liefde van Hem, een afscheid is er niet. In boze armen, vader Satan grijnst, ik ben zijn evenbeeld, niemand is sterker dan hij. En als ik eenzaam ben, of als ik vraag naar God, vader Satan grijnst. Voor Joti, congeniaal, een lange nacht in Gent, om een dode vriend te eren, wat God, wat een dwaasheid is. Maar de armen doet groeien in een slagveld met de duivels, die verloren wordt, opnieuw, zoals hij openbaarde, en ik een in memoriam er achterna uitvecht, niet ver van Oudenaarde. Gedeeld in bloedende letters. Vraagteken. Laat mij maar sterven in de zee, de dode nacht neemt mij wel mee. Laat mij alleen, de liefde is een schijn. Alleen, wat zal ik dood nog zijn? Mijn God, het hindert toch niet meer. Laat die hier blijven in een goede sfeer. Mensen zullen zeggen, hij had pech. Maar ik alleen koos deze weg. Die mensen oordeel niet te hard. Kent u niet zelf uw diepste smart? Dag, Godje in de hemel. Goedendag. Is het goed dat ik nu leven mag? Nachtuil, een wilde vlucht, maanziek, bevat een eenzaam mens die angstig prooien zoekt. En nacht is toverdrank, die na de complete de hele boel verzoekt, van mens tot dier, van duivel tot god. Maar knielt en jankt, zodra het lot zich wreekt, met verse stoten licht, een dode wordt bedankt. Zelfverlossing. Ik heb mijn buik vol van het leven in deze krankzinnigheid. Er is niets meer te doen en alles is al gedaan. En een pennenheld te zijn is in wezen toch zo triest. En aan de schijn doe ik niet mee. Alleen de kruistocht naar het felle ochtendland zal mij nog voldoen. Daartoe zijn we geboren. Maar voordat ik sterf, moet je me beloven nooit zo gek te doen als ik. Want harakiri moet een privilege blijven, vind je niet? Exhale. Regen en zwarte vogels bevolken het azuur. En voor de horizon bestaat een dikke muur. Ik klim in prikkeldraad, de handen zijn verscheurd. In dronken staat het hoofd gekleurd. Ik reik de rand en met een laatste kracht, gezien de overkant, die grijnst verdacht, moeras en famp, mépris en dood, voel ik de kramp en smijt de moot naar achteren.
Hierna, maar als ik de ogen sluit bij de laatste zucht, waarom huilen, waarom bedrogen in mijn laatste vlucht? Want hierna, maar als de dood geen angst of waan meer is, worden mijn vleugels groot, vlieg ik weg van duisternis. Vader, wat ik doe, bedoel je niet te zeggen met mijn leven, want je liet me vrij. En in dit broze leven heb ik snel ontdekt wat er scheelt aan mij. Hemelzucht, hemelzucht, en verder kinderstappen, hoe ik het leven nader. Dat ik jou vaak mis, die slechts een beeltenis van het heimwee naar de Vader. Laatste noodgedicht. Begrijp me dan, tenslotte. Ik sta alleen voor een afgrond van mijn jeugdig leven. In een altijd troosteloze wereld, waar geen mens me woordloos komt te beminnen. Kampend met heimwee en zoveel, en je weet zelf toch wel, dat God ook niets kan zijn. Dat droefheid, zelfs de dood, het gevolg van eenzaamheid is. Als geen liefde de leegte vult en drank je enigste redding wordt. Want zonder God, zonder mens, zonder liefde wil ik niet, maar ga ik dood. Begrijp me dan, maar hoe kun je me begrijpen? Want er is geen mens die dit leest en ook dan nog. Alleen u, mijn God, u weet ervan. Bosgeest. In tijden van eenzaamheid en eerlijk die daveren genoeg, hoewel ik vroeger minder onzin te bepeinzen had, sluip ik nog steeds als een bange wezel door het bos. Op zoek naar mijn paleis ren ik gejaagd de modderpaden door. Zolang de tijden eenzaam zijn in mijn oude oorlogsbunker, klein konijnenhol.